Het wordt hier een nieuwe plan te maken voor een vlugge spoorverbinding tussen het noorden en Rijnstad. ProRailbaas Pier Eringa zei dat vanmorgen via een videoverbinding op een VVD-bijeenkomst voor mobiliteit in Drachten. Wat ik jullie gun is dat Friesland, Groningen en Drenthe dat die op forense afstand komen van de Randstad. Goed voor de mensen in de Randstad, ook goed voor de mensen vanuit de regio. Drachten is het grootste plak van Nederland zonder treinstation. De laatste tijd neemt het verlet van een spoorverbinding weer ta. Moas tussen Drachten en de Jouwer kom ik eigenlijk net meer boven de 80. Het is één grote harmonica aan files. En als er een spoorlijn naast lijst, dan zou dat misschien wel 50% auto's schillen. En 50% auto's is geen file. Dat we een snelle verbinding willen, dat staat eigenlijk denk ik voor het hele noorden vast. Maar hoe die eruit moet zien, volgens mij zijn we daar nog niet uit. Hoe zou die er volgens u uit moeten zien, die snelle verbinding? Nou, misschien gaan we wel per Hyperloop over 10 jaar. Of met zelfrijdend vervoer. Dus misschien is het een heel ouderwets idee om zo'n Zuiderzeelijn aan te leggen. Als het om ProRail leidt, kan de bestuurlijke lobby voor de vlugge spoorverbinding net gauw genoeg beginnen. Om de kans op succes te vergroten is een nieuwe naam betocht voor het Zuiderzeespoor, de Lely-line. De Zuiderzeelijn zit naar de discussies die we daar al een jaar nog aan hadden, denk ik dat we van die naam aan hadden. En vandaar dat ik hem de Lely-lijn neemt had. Het beeld van Lely staat nog op Aasterdijk en die shirt die kan ik uit.